Amsterdam heeft er een tijdelijk nieuw stadsdeel bij, Fab City. Deze urban area is deels zelfredzaam en de mensen die hier tijdelijk wonen bieden bijvoorbeeld slimme oplossingen voor energieverbruik, afvalverwerking of huisvesting. Ik zal jullie als eerst eventjes een aantal tiny houses laten zien, want daar zijn er een heleboel van in deze bijzondere stad, Fab City. Hier de Heijmans One, ook wel uniek, want in dit huisje wordt gebruik gemaakt van de Tesla Powerwall. Dat is eigenlijk een grote thuisbatterij die heel slim omgaat met stroomverbruik. Woont u ook in uw eigen Tiny Tim huisje? Ik ga er ook zeker een paar nachtjes in slapen, met mijn vriendin. Gezellig. Het kan ook, als je close bent, kan je ook net zo goed met z'n tweeën hierin wonen. Ik zie hier een muur, er loopt regenwater, denk ik, langs. Wat is dit voor mooie wand? Dat water wordt vermengd met regenwater, maar ook met onze eigen urine. In de urine zit fosfaat in. Fosfaat hebben we nodig om bacteriën af te breken. Ook de plantjes zorgen voor de afbraak van bacteriën. Het is eigenlijk een mini-zuiveringsinstallatie op een natuurlijke basis. De meeste tiny houses hier op het terrein zijn deels zelfredzaam. Maar dit huisje hier achter mij is dat gewoon helemaal compleet. Die kan je neerzetten in een woestijn, die kan je neerzetten in een jungle. Die redt zich 24/7. Is niet afhankelijk van waternetwerken, elektriciteitsnetwerken van een stad. 100% zelfvoorzienend. En wat moet je in zo'n stad met je afval? Nou, dat moet je recyclen. Dat doet Pretty Plastic Plant. We zamelen dus plastic in, wordt gesorteerd op kleur en op soort. En uiteindelijk persen we daar leien van. En nu hebben we daar een aantal kleine units van gemaakt voor de Hogeschool van Amsterdam. En het uiteindelijke doel is dat we echt een heel gebouw gaan maken uit plastic. Our house. In the middle of our street, our house. In the middle of our... Fab City is nog tot 26 juni te bezoeken, gratis, en dat is niet duur. Ik zou zeggen, doe het, want het is super inspirerend hier. Ik vind het bijna jammer om weer terug te gaan naar het gewone Amsterdam.